Heb jij in de gevangenis van Hongarije gezeten? Juist, bij de uren. Boom, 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 boom. Bang, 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 bang. Boom, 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 boom. Op een nieuw staat een kunstwerk waarop te zien is hoe mensen zijn omgekomen tijdens hun vlucht naar Europa. In 2014, Syrië, wajo. Syrië hier ook, Syrië daar. Heb je dan nog het gevoel van ik had hierbij kunnen staan? Ja, sowieso, snap je? En hoe oud was je toen je uit Syrië vluchtte? Oh, 16. Ik ben sinds het 8 maart 2015 gevlucht naar Turkije. Het is gewoon normaal met mijn eigen paspoort via vliegtuig naar Turkije. Omdat ik heb geen problemen, maar moest ik vluchten omdat voor ik 17 word, alles voor ik 17, dan moet ik even naar het leger. En hoe ben je vanuit Turkije dan in Europa gekomen? Ik ben met iemand, is onbekend voor mij, maar heeft mijn ouder voor mij geregeld in Turkije. En heb ik met hem wel naar boven gewoon naar Noord-Turkije gekomen en daar is gewoon veel criminelen, snap je. En dan moet je gewoon 1200 euro betalen van één persoon. En dan ga je even naar waar is de zee. En ja, mijn schip is 8 meter. Maar zit in, hij heeft iemand ons beloofd is 30 of 35 persoon. Maar wanneer kom je daar? Je ziet 50, 55, 60. Ik heb het eind van mijn leven wel gezien. Hoe bedoel je, ik heb het einde van mijn leven gezien? Een vriend, je zit tussen Turkije en Griekenland in het schip met 64 personen, snap je? En om me heen staat gewoon water, snap je? En je tussen gewoon de zee, de water aan de hemel, snap je? Iemand van met 50 aan gewoon helemaal water. Misschien de schip gaat zakken naar het water of verlies jouw leven, snap je? Of stopt de motor, snap je? Dat betekent, je zit gewoon een punt. Of overlijd ik of leef ik, snap je? Dat is gewoon de feit. Hij moest van beneden tot echt de brug. Daar moet je echt meer dan een half uur lopen. En dan hadden wij 8 uur niet water gedronken. En boven, hij had het echt gelukkig, die God heeft naar ons gestuurd, gewoon een bus. Is alle mensen, de toeristen mensen hebben daar gewoon water. En ik heb echt binnen een paar minuten 1,5 liter gedronken. Is echt, ik was helemaal door, snap je? Oh, ik wil echt niet meer denken. Ik zie gewoon nog voor mij ook gewoon film gaat nog een keer aan. Ja, is echt, ja, Daarom vandaar tot nu zit ik altijd water te drinken. Ik wil echt die water niet meer missen. Gewoon dezelfde dag maak je een ticket en koop je een ticket van het grote schip. En die gaat naar de hoofdstad van Griekenland. En daar gewoon ga je met de bus naar Macedonië. En ik heb ook in de gevangenis van Hongarije gezet. En dan hebben mij weggestuurd omdat ik ben minderjarig en mag ik niet in de gevangenis blijven van de regels. Heb jij in de gevangenis van Hongarije gezeten? Juist, bij de uren. En toen heeft Duitsland van Hongarije veel geld betaald om de deur te openen van de vluchteling. En alle mensen hebben op tv gezien dat toen heeft de vluchteling gewoon een grote groep naar Europa gekomen, naar Duitsland, naar Zweden, plus Nederland en België. En daar zat jij ook bij? Ja. En hoe lang heeft jouw reis geduurd in de taal? Ik heb in Griekenland 5 dagen, 6 dagen in Griekenland gebleven. En Macedonië 7 dagen, Servië 6 dagen, ook in Hongarije 5-6 dagen. Dan naar België, dan heb ik ook in België 1 week gebleven in mijn huis van mijn neef. Maar toen ben ik echt helemaal zwart. Ik ben 20 dagen zonder douche, snap je? Dan heb ik de dag 3-4 keer gedoucht om alle zwarte kleur weg te halen. En wat doet zo'n reis met je uiteindelijk? Ja, heb ik migraine gekregen, heb ik psychische problemen gekregen, snap je? Stress altijd. En daardoor zit ik bij een psycholoog. Omdat die leven voor een beetje met mij stress en het is gewoon dramatisch. En alles zie ik die mensen, die hebben echt veel dingen meegemaakt. En die mensen heeft echt geluk gekregen om overlijd te worden. Als het overlijd is, dan heb je niet meer de pijn te hebben. De pijn van de gevlucht is echt hard. Ik weet niet wat moet ik meer zeggen.